Dag iedereen. Bijna weer Koningsdag, morgen. Even kijken hoor, even de deurtje open doen. Altijd gezellig. Ik geloof dat het morgen niet zo heel mooi weer wordt. Maar meestal wordt het altijd wel gezellig met Koningsdag. Nee. Lekker met de meiden op stap. En, het park in. En, er zijn altijd wel leuke activiteiten voor ze. Ik had iets moois. En wie zei dit nou tegen me? Ik weet het niet meer. Ja, zo van dat de tijd voorbij vliegt. En ja, daardoor zeg ik altijd van oké, als je iets wil, doe het nu. Voor je het weet is het alweer Koningsdag. Voor je het weet is het alweer het tweede kwartaal van 2019. Heb je je doelen voor 2019 al in gang gezet? Ja of nee? Of moet je er nog mee beginnen? Of ga je aan het eind van het jaar mee beginnen? Je doelen voor 2019? Of ben je ermee gestopt? Of heb je hem op pauze gezet? Dus waar ik eigenlijk het thema van deze van dit filmpje is voornamelijk. Ik pak hem even andersom. Het thema van dit filmpje is ja, gewoon starten. En ga in die good vibe. En doordat je juist aan de slag gaat, zal je merken dat je steeds beter en beter gaat worden. Net zoals dat je gaat trainen. Dus als je op de mat komt, je hoeft helemaal niet fit te zijn. De eerste les hoeft ook helemaal niet goed te gaan. Tweede les ook niet. Derde les ook niet. De eerste maand hoeft nog niet goed te gaan. De eerste twee maanden hoeft nog niet goed te gaan. Mijn lessen na heel veel jaar gaan nog steeds niet goed. Dat is helemaal niet erg. En het is gewoon oefenen en plezier hebben met hetgeen wat je doet. Maar mocht je zoiets hebben van oké, ik wil nog altijd dat of dat doen. Doe het. Je wilt nog altijd naar het buitenland en je zegt van ik wil nog altijd naar een ver land. Boek een ticket en de rest komt vanzelf. Dus kom in actie en ja, maak je dromen waar. En dat probeer ik altijd te stimuleren, want ja, sinds ik een van mijn dromen heb waargemaakt, merk ik dat ik ja, eigenlijk mensen wil ja, motiveren om het ook te doen. Waarom niet? Waarom zou je niet het mooiste en hetgeen wat je liefst zou willen doen, gewoon doen? En niet dat je meteen moet stoppen met alles, maar dat je daar stap voor stap in maakt. Maak vandaag de eerste stap. En ja, creëer ja, je mooiste leven. En ja, ik heb echt een mooi leven. En doordat ik ja, jaren geleden daar stappen in gemaakt heb. En ja, ook eerst één klein stapje, toen weer een stapje, toen weer een stapje, toen weer een stapje, toen weer een stapje. En ik ga nog steeds stappen maken, ik ben nog steeds bezig met stappen. Maar ja, voor je het weet is het alweer oud en nieuw. Dus wat ga je dit jaar doen? Have fun met Koningsdag. En gedraag je. Ga ik ook zeer zeker doen. En ja, we gaan, mocht ik je tegenkomen, zwaai even, box eventjes of high five. Maar komt helemaal goed. Hoi!